voice kusuleki. Nasema na president na broke. Kama update wa broke president. What's the place like on Mali? What's them sabi? Astel. You be Astel. Kleine Astel. En alles mensen die naar update ja. En alles wat ik in die alle handen. En als ik dat zie, dan denk ik ja, oh shit, maar ik kan het stuk het allemaal doen. En dan heb ik de binnen Alejandro